nieuw trio De Hazekeutel. Hommel levert boerenbruidspaar. Het is vandaag 16 januari. Dit is het PLMA-journaal. De vastelovensfamilie van Venray is compleet. Na de bekendmaking van het boerenbruidspaar en het uitkomen van Prins Paul is nu ook het jeugdtrio en het jeugdboerenbruidspaar van de Hazekeutel bekend. Tijdens de jeugdzitting van de Hazekeutel werden de laatste hoofdrolspelers van dit jaar aan het Venrays publiek gepresenteerd. Maar voordat het zover was, werden de aanwezigen vermaakt met verschillende optredens. Naast de optredens kwam het publiek natuurlijk vooral voor de bekendmaking van de nieuwe jeugdprins en zijn adjudanten. En dan tot zijn adjudant heeft gekozen, Joopje Bles Roosje. En Nacht Vogelsang. Op 21 januari 2000 als zoon van Alex van Vliet en Martin Maassen geboren Joopje Bert Anne van Vliet. Bert van Vliet werd gepresenteerd als de nieuwe heerser over de Hazekeutel. Samen met zijn adjudanten Bles en Nacht zal hij de komende tijd voorop gaan in het Roosje land. Wat dacht hij toen de Hazekeutel hem vroeg als prins? Ja, op het begin schrok ik eigenlijk, want ik wist niet wat dat allemaal inhield. Want ik had er natuurlijk nooit aan gedacht. Maar ik vind het natuurlijk wel heel leuk om te doen. En uiteindelijk heb ik het daarom ook dus gedaan. Zijn vrienden en zelfs de adjudanten zagen de bekendmaking van Bert als prins niet aankomen. Nee, in eerste instantie niet. Ik had ook niet echt verwacht dat iemand echt van onze vrienden prins zou willen worden. Dus ja, daarom niet echt. Ik had het niet van Bert verwacht dat hij prins zou worden hier, dus het was een leuke verrassing, ja. Het trio zal de komende tijd veel met elkaar op pad gaan en met de vriendschap zit het wel goed. Vorig jaar zaten we elkaar in de klas, dan zijn we eigenlijk vrienden geworden en ja, zo is dat eigenlijk gebeurd. De drie vrienden weten goed hoe de komende carnaval eruit gaat zien. Ja, natuurlijk een kijkgroot feest. We hebben er heel veel zin in. En we gaan het natuurlijk zo leuk mogelijk voor iedereen maken. En dat doen ze met de volgende vastelovensleus. Spring deze vasteloven maar met de smid, wij houden nog wel fit. De prins wordt in het geheim gevraagd, maar de ouders van Bert hadden al snel door wat er aan de hand was. Nou, ik werd op een zondagavond gebeld door iemand die ik niet kende. En die deed een beetje geheimzinnig. En toen ging me wel al een lampje branden. En toen heb ik het ook gevraagd van, wat gaat het over het trio? En toen zei hij ja, dus toen wist ik het. En dan volgt de moeilijke taak om het geheim te houden. Het
was wel een hele spannende periode, omdat we natuurlijk niks mochten zeggen en dat viel niet altijd mee. Zeker in deze tijd dat iedereen het erover heeft, van prinsen en wie wordt het en zo. Nou, dan moet je toch maar gewoon meedoen alsof je van niks weet en dat viel soms niet mee. Maar nadat het hooggehoord eruit was, is er één gevoel dat overheerst. Heel erg trots, ja zeker. Ja. Dat we dit mee mogen maken, dat is gewoon leuk, dat is erg leuk, ja. Naast het nieuwe Prinsentrio werd ook het jeugdboerenbruidspaar bekendgemaakt, dat dit jaar afkomstig is van de Hommel. Stageplaatsen uit het onderwijs. En Karin, inchecken van mensen die komen slopen en eten in hun hotel. En hier zien ze dan Fleur en Quinn. Het uitkomen was voor het bruidspaar zelf erg spannend. Ik was wel een beetje bang, want ik wist niet wat ik allemaal moest doen. Maar uiteindelijk vond ik het wel niet meer zo spannend als het eerste. Ja, het was wel spannend, want er stonden echt heel veel mensen voor je en ik moest best wel veel zeggen. Ondanks de spanning heeft het duo al goed begrepen waar het om draait tijdens de carnaval. Feest vieren en de rest weet ik nog niet. Ik ga heel veel snoep eten. Met carnaval als boerenbal. Nu alle hoofdrolspelers bekend zijn, is Venray helemaal klaar voor de carnaval. En het boerenbruidspaar heeft nog één boodschap voor de kijkers. Kom allemaal naar ons boerenbal in de Hazehut. Die mooie studenten die dagenlang de man wat zien me voorstellen zijn afgeslacht heel op tegenaan. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Dinsdagavond is er weer een nieuw journaal te zien.